niet gedaan. Die is van oma geweest. Oh, dat heb ik niet echt gedaan. Opgezet man. Dat is, ja, dat is geen... Nee, ik zag die kaart, dat is van een land, dat was het niet. Nee, die heb ik er gewoon op gedaan. Lekker champie. Arnold? Nou dat je dat zegt, ja, die moet ook nog komen natuurlijk. Als man niet ziek is, wat is er gebeurd? Ik weet niet echt wat die van die is. Ik heb bellen, hè? Ja, het komt hij en anders laat hij me weg. Wat ik zeg. Dat moet niet moeilijk worden hoor. Dat doen we op een andere manier. Gaat het, dame? Is het allemaal lekker? Zo.